Dat zegt die bar. Die? Die wc. Kijk dan, alles loopt eruit. Je moet hem andersom zetten, man. Kijk dan. Het stinkt als ik weet niet wat. Moet je ruiken. Moest we smelten, maar. Dat is toch niet normaal? Nou, engel, hou mij. Dat stinkt toch? Ja, je kunt niet water voorvallen. Had toch achter de kan varen? Ja. Engel. Ja, niks is maal. Daar heb je toch niks aan. Ja, Shuligung. Hou op. Shuligung. Moet je even ruiken. Ja. Oké, mag gewoon vertellen van wat is het vandaag? 11. 11e? Ja. Dinsdag de 11e. En We stonden vanmorgen om 8 uur al binnen onder de douche. Ja. Omdat ik de eerste wilde zijn voor de wasmachine. En dat was ik ook. Ja. Het stond om 8:30 aan of zo, hè? Ja. Nou, het is nu 9:50. De was is klaar en Mago gaat het ophangen en drogen. Ik heb een lijntje gespannen. Ja, want... Dus. En we staan echt op een vreselijke plek. Want het is... heb ik schon gezegd. We staan op een vreselijke plek, want we staan hier bij de... waterafvoer. Ja. En... Die man die doet het eventjes verkeerd om en het stinkt hier, jongen. Dat is niet normaal meer. Oh. Hebben we de centrifuge even gebruikt? Want Mago die zegt het was niet erg goed droog. Nee, het is nooit droog, maar heel weinig voeren valt de centrifuge van die wasmachine. En ik ben verwend natuurlijk van dat gaat. Ja. Dus nou even in het zonnetje drogen. En kijk, dan vergeten we dat dingetje. Vertel me gewoon. Kijk, daar is een berg. Daar is een berg, ja. En die loopt helemaal rondom. Kijk daar. Ja, hij loopt daar helemaal rondom, ja. En Engel die komt net terug van vissen en hij zegt de zee kopt. Nou, die kopt daar, zo. Ja. Want de wind, zo. De wind houdt het echt tegen hier zo, dus hier is het heel rustig. Maar achter onze camper staat een camper met een vlag. En die kijk, wat naar die vlag daar. Ja, nou ja, ook. Die gaat die kant op. Dus, Het waait, het is kijk, nu eens en is daar de wind gaat gedraaid. Het zo, en daar gaat het zo. Ja. Dus hoe kan dat? Ik denk dat het met die berg te maken heeft. Maar het was zo goed als windstil en nu komt hij toch een beetje op. Ja, want mijn wasrek was net omgevallen. Ja, de wasrek lag net op de grond. En kijk, het is... Onwijs, lekker water. Zo. Ja. Kom ook in het water. Kom ook in het water. Het is hartstikke lekker. Hierheen komen. Kijk, dit is het toch kouder. Kijk. En jullie zien het goed. Kijk eens. Straks heb ik door iedereen. Oh, dode tenen. Ja, nou, zal niet verkeerd zijn. Nee, dode tenen niet. Je dode vingers heb je altijd. Hoe weet je nou dat ik een dode tenen heb? Ja, dat komt er wel in. Dat is het nadeel dat het water staat. Maar als je er nou uitgaat, dan is het echt wat Nelly zei. Hé, onze groenteboertje. Die zei van 24 uur niet wassen in het Middellandse zeewater. En daarna neem je een douche en dan voel je je eigenlijk als herboren. Heeft ze zelf gezegd. Ja, maar Nelly komt daar goed mee. Ja, daarom.